Hallo. Ik ben gay. Ja, niet 100%. Eigenlijk ben ik Gerard van Duin. Geen familie van André. Geen broer, geen neef, nog niet eens een nicht. Ja, zo is het wel veel beter in de showbiz, hè. Kijk maar naar Joling of Gordon of Paul de Leeuw. Die zijn het allemaal. Behalve Guy Reinders. Maar ja, ondertussen heb ik wel mijn eigen Playmobil. En nu voldoen ik aan jeders behoefte. Privé, met een zachte G. Ja, ik heb het niet binnen, ik had het gezellig gemaakt. Met flikkerlampjes. En het potplanten. En bij de dames homogeen verlichting. En een achtergrondmuziekje. Meestal blasmuziek. Ja, en vanaf het eerste moment kijkt het me voor de wind. Want ik zeg tegen koning, keizer, admiraal. Binnen wippen ze allemaal. En wij komen daar binnen. Minister Leers. Minister Leers. En dan wil even zijn kleine broer een jong doen. En ik werd nu overal gevraagd vanavond, koos ik zelfs op 2 plaatsen terecht. Hier in de Oranjerie. Of in een winkelcentrum in Heerlen. Maar ja, een wc in Heerlen, het loont niet. Die willen daar toch werken met een vaste bodemprijs. Ja, en ik wil niet het eigen hart met de hangen vullen. Ik heb maar nog zo'n dame binnen zetten. Echt zo'n lastige tand. Hallo, zit. Ik ben de partner van Jos van Rij. Ik zeg, ach, kom in, leg de vis maar achter op het wastafeltje.